heb het niet zo op carnaval. Carnaval vind ik saai. Ik heb het niet nodig om 3 dagen per jaar met een maskertje op te lopen. Hier wel geluid. Ik ben met mezelf, gans alleen ben ik met mezelf een carnavalsvereniging begonnen. De KKRCA. De Carnavalsclub Remarquement Laf. Dan kreeg ik aanrooien met ikzelf een carnavalsvereniging, begin is geweldig. Ik heb geprobeerd overal bij te komen, ik ben overal moet uitgeflikt. Bij de pingpongvereniging, bij de tennisvereniging, bij de hockey, bij overal werd ik uitgeflikt. Nou ik heb nogal een vieze karakter. Overal moet ik heb nog een tijdje geprobeerd de soft erotisch macramé. Weet je wat dat is, soft erotisch macramé? Ze verwarming op 25 en kruipen. Ik wil mezelf, ik gans alleen voor mezelf bij een carnavalsvereniging geworden, de KKR's, ja geweldig. Carnavalsclub Remarquement Laf. Fantastisch, hè? Op de vergadering hebben ze ook nooit zeker bij Prins moet werden. Oh, we hebben een vergadering, oh, ik zoede zeker met mezelf die vergaderpunt 2, zoede ruzie met mezelf heb ik me zo de vergadering gestemd. Heb je de rondvraag weer erin? Ja, geweldig, ken ik u aanrooien voor jullie hoe een vieze karakter hebben. Begin met ikzelf, ik ga alleen een carnavalsvereniging. Ken ik u aanrooien. Ken je aanrooien. Moet alleen als ze zo bij de bejaardenhuizen er binnenkomt, moet alleen 11 keer langskomen. Want ik heb zo'n 50 consumptiebonnen te pakken. Hé, hoe ze wel letten die bejaardenhoeden zoals ze met zichzelf gaan bij de carnavalsvereniging beginnen, dan willen ze de Polonaise doen. Dan moeten ze een beetje uitkijken, maar dan hebben ze namelijk geen shower om mijn arm op te leggen. En die bejaardenhoeden die kennen dit nog, hè. Oh ja. Oh ja, dit jaar over lustrum. We bestonden 11 maanden. Een geweldige lustrumzitting allemaal, geweldige zitting, nooit zo'n goede zitting gehad. Oh, die is het. Een geweldige zitting, oh, geweldig, oh, fantastische artiesten over, geweldig, oh, Gilbert Petit over en Huub Stassen. Die hebben een vuurspuw-act ingestudeerd, geweldig. Maar dan vroeg zich af waarom ze een ambulance dat ze dun langs moet rijden, dat snap je. Maar op dat moment was er nog niets aan de hand. Ik was zelf prins. En ik had mezelf zo onherkenbaar ingepakt in 7 lagen zilverpapier. En ik hoor nog eens opkomen vroeger wie oma Willem, door zo'n papier instappen zo. Maar door die 7 lagen zilverpapier moet ik waarschijnlijk een minuut of 5 geen zuurstof meer gehad hebben. Dus ik val voorover. Ik val zo achter tegen het grootkoper aan. Het grootkoper viel zo tegen de trombones, de trompetten, de piccolo-trompetten. Die vallen zo tegen de klarinetten aan, zo tegen de cello's, de viool. Mooi goed orkest. Goed tegen de dwarsfluiten aan, die orkesthoos de domino's. Maar op dat moment was nog niets aan de hand. Niets aan de hand. Op dat moment moest die dikke Mogokkel, die Spaanse dikke Mogokkel, zo'n zangeres van 350 kilo, die veld zo voorover. Die veld zo over die eind met 14 in. En ik zie in de ganse zaal zo in één keer zo de kelder inzakken. Op dat moment kom Gilbert Petit en Huub Stassen op met de vuurspuw, echt de sprinklerinstallatie gedaan. En ik zie zo ganz langzaam de ganse zaal weer komen bovendrijven. Inclusief 354 broodjes frikandel. Op dat moment was nog niets aan de hand.
Een grote finale begint, ik loop zo nog ziek aan de bühne, ik pak me een Thans Maurice zo op mijn arm. Ik ben op dit hoofdwerk buurt, zo die Michi. Oh, ik werd zo'n tweedehands uitgelabberd eigenlijk. En voor jullie die nog vervelen, die zeggen ik moet zelf ook gaan doen, begin met ikzelf een carnavalsvereniging, wil ik zelf gaan alleen kunnen gaan gooien. Ik begin volgend jaar een shutterie. Eens kijken of ik daar de volgende af zit.